Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Goedemiddag, Contour TV en we staan hier bij mevrouw. Famke maar zo. Goedemiddag, Famke. Mag ik Famke zeggen? Ja. Dus ja, het is de 29e. Er moet worden gestemd. Uiteraard. Ik bedoel, er mag worden gestemd. Ja, maar voor mij is het, ik stem altijd. Zo ben ik ook opgevoed. Zoals het hoort. Zoals het hoort. En we zijn blij dat mensen zijn gaan stemmen. U bent toch geweest? Nee, ik dacht dat er stond ook dat bij de actiegroep was, maar dat is niet zo, want ze mogen het niet vanwege dat het moeilijker toegankelijk is voor rolstoel. Maar dus ik ga naar de leeszaal, want dat is ook een belangrijk punt voor mij. Oh, oké. Oké, maar u weet toch wat u gaat doen? Ja. En bent u hoopvol? Nou, ik vind het wel eng hoor. Ja? Nou ja, datgene wat ik wil stemmen stond wel hoog. Nou, GroenLinks stem ik, dus daar hoef ik me niet voor te schamen. Nee, dat stond eerst wel hoog, maar je weet het niet. Er stonden meer dingen hoog. En ik ben natuurlijk toch bang voor Wilders. Oh. Oké, maar en u met de mensen die u kent, zijn die allemaal ongerust? Of is dat een persoonlijk... Nou, dat weet ik niet. Maar goed, je zit altijd af te wachten van... laat je alsjeblieft niet te hoge stemmen. Maar mijn familie denkt wel op dezelfde manier als ik, ja. Ja, want het kan natuurlijk binnen een gezin of binnen een familie... kunnen de stemmen gewoon heel erg uit elkaar liggen. Tuurlijk, ja. Maar bij mij gelukkig niet. Ik bedoel, ik weet niet of ze allemaal hetzelfde stemmen. Ik kan me zo voorstellen wel. Nee. Maar... in ieder geval stemmen ze niet rechts. Er zitten geen mensen tussen die het ene zeggen en het andere doen. Nee, absoluut niet. Ja. Rotterdams. En bovendien zijn we dusdanig familieziek dat we geen leugentjes verkopen aan elkaar. Ja, nou, dankjewel. Ik hoop met u mee. Ja, heel goed. Mag ik één vraag stellen? Ja, tuurlijk. Wat zou je willen zien veranderen? Want Geert Wilders was eigenlijk aan de macht vorige keer. Migratie, noem maar op, heel veel punten. Het kabinet is gevallen. Wat zou je willen zien veranderen? Ja, nou ja, in ieder geval dat er niet zo stom over migratie gedacht wordt. Ik ben dus niet tegen migratie. En woningen vind ik wel heel belangrijk. En migratie en vluchtelingen, allebei vind ik belangrijk. Maar hoe een partij daarover denkt. Ja, en verder inderdaad woningen en dat soort dingen, ja. Dat er gebouwd gaat worden. Ja, dat is ook wel nodig. En onderwijs vind ik belangrijk. Wilders vindt dat het door de buitenlanders komt, dat er geen huizen zijn. Ja, flauwekul. Dat is gewoon, dat weet ik ook nog. Even op z'n Rotterdams gezegd, gezeik. Rotterdams gezeik. Okay, ja. Nou, maar goed, ik zeg niet Rotterdams gezeik. Nee, maar men zei, het is gezeik. Maar dus u vindt dat dat hele migratiebeleid van dat vorige kabinet eigenlijk onzin was? Nee. Ik vind het juist onzin dat zo moeilijk wordt gedaan over migratie, vluchtelingen en dat soort zaken. Ja, maar die mevrouw, de vorige minister van Asielzaken,
die had best wel draconische plannen. Die ze proberen door te om het te verminderen Ja. en af te... Nou, zo ben ik niet. Nee. Maar daar bent u dus tegen. Maar bovendien, eigenlijk goed beschouwd als mijn opa. Ook vluchteling. Dus, niet dat... maar eigenlijk maakt het wel extra... Nee, voor mij is dat... ik ben zo ook opgevoed. Mijn moeder was vrijwilliger bij vluchtelingenwerk. Dus. Nou, dankjewel voor het prettige kort gesprek. Oké, bedankt. We wensen u nog een hele fijne dag. Ja, jullie ook. En succes. Ja, bedankt hè. Dank je. Maar u zei net dat uw vader in principe ook een vluchteling was? Of Nee, mijn opa. Mijn opa. Mijn opa. Maar u heeft zelf... Waar komt u zelf vandaan? Gewoon hier. Vanuit Nederland bedoel ik. Ja, jullie willen horen dat ik in Suriname heb gewoond, hè? Wat ik net vertelde. Dat is wat we wilden weten, Ja, dat was van mijn 14e tot mijn 17e. En hoe komt dat dan? Hoe komt u op Mijn vader die wilde altijd wel ergens anders dan Nederland wilde hij werken. En nou, dat heeft hij gedaan in Suriname dus. En wat deed uw vader daar? Hij heeft de volkstelling geleid. De volkstelling? Ja, dat was toen de tijd, maar dat is dus lang geleden. Heeft hij de volkstelling geleid, ja. En wanneer was dat precies? Even kijken. Als ik zo vrij mag zijn natuurlijk. Jeetje, dan moet ik gaan rekenen. Nou, in de jaren 63 tot 67, daar in die tijd, in die periode. Oké. Ja. Dat was ik net. Ja. Dankjewel. Heel veel plezier. Ja, dank je. En nogmaals succes. Ja, bedankt. Ja, dankjewel. Hoi. Hoi. En ook op deze 29e oktober wordt er hard gewerkt in Rotterdam. Zoals u kunt zien, harde werkers, echte Rotterdammers. Echte Rotterdammers, zo zijn die allemaal voor de steuntrekkers, maar ze werken. Kijk, Zeker. en er zijn er een hoop. Want sommigen denken dat ze steuntrekkers zijn, maar nee hoor, kijk hier, hardwerkende mensen. Schilders. Heel hardwerkende mensen hier in Rotterdam. Die het mooi maken. En u heeft toch gestemd? Ja, ik heb echt die democratisch zo doen. Ja, ik heb veel racisme zo doen de laatste tijd. Daarom ik stemmen bij de Denk. Denk? Ja. Denk. Ja, Denk. U bent tevreden? Ja. Oké, en wat gaat Denk doen voor u? Ja, ik weet het nog niet. Alleen maar ik ben stemmen misschien dadelijk is het zo Tweede Kamer. Allemaal horen zo. Ik weet het nog niet. Nu alleen maar 4, 5 mensen zo doen. Maar, u heeft gestemd. Ja. En wat wil u dat Denk gaat doen voor u in de Tweede Kamer? Ja, alleen maar praten, maar ik weet het nog niet van anders. Oké. Ja. Kijk, Denk is natuurlijk een goede tegenpol van de PVV, van Geert Wilders. Nee, zo beter dan van de Denk. Geert Wilders is echt problemen van de buitenlandse mensen. Ja? Ja. Dus u hoopt dus dat Denk wat echt tegenwicht gaat doen? Ja. Okay. Ja, hij is gezien bij de oorlog bij de Palestijnen en Israël. Altijd is die helpen bij de Israël zo doen, toch? Okay. Ja. Iedereen is horen, iedereen weet zo doen. Ja. Dus u bent er ook van overtuigd dat Geert Wilders eigenlijk Israël steunt in die genocide? Ja, hij zegt alle islamische mensen wegsturen, zeggen Marokkanen, Turkije, Suriname, toch? Ja, vroeger bij de Suriname net als samenwerken bij de Nederland. Zonder paspoort is komen hier. Ja. Maar nu niet meer, toch? Nee, nu durven het zo. Nee. Ja. Nee. Hoe kan dat nou dan? Ja. Tijden veranderen. Ja. Oké, ik ga weg. Dankjewel allemaal. Dankjewel voor het korte, fijne gesprek. Oké. Succes. Maar je hebt nog niet gestemd. Ik heb nog niet gestemd. Maar je gaat zo meteen wel stemmen. Zo meteen stemmen. En PVV toch? Nee, PVV hier zo. De moer. Je moer. Oké. Niet dan. Ja.
Oké, ja, nee, dan niet. Het is duidelijke taal. Hey, jij PVV stemmen niet vergeten te stemmen, hè? Ja, nee, moet ik zeggen wat ik ga stemmen? Ik ben een interviewer. Het is niet netjes, toch? Nee, ik hou me een beetje op de vlakte. Ja, ik ook een beetje, toch? Ja, een beetje, een klein beetje. Ja? Maar goed dat je gaat stemmen, maar niet vergeten, hè? Maar in ieder geval geen PVV. Oké, dan. Is goed. Top. Zo. We zijn live aanwezig bij het stemmen van deze mevrouw. Mevrouw, we zijn u dankbaar dat u gaat stemmen. En stem goed, hè? Ja, zeker. En hoopvol. Zeker weten. Oké dan, dank je. Al die tijd. En hoe lang heeft u gewerkt? Ik heb laatste werk gekomen bij Rotepo. En dan de vegenwagen gooien voor mij in de boot. Voor allemaal vallen voor Rotterdam, die grote boot. Allemaal maar bijna kapot. Krijgen geen de boetje. Geen wat? Geen cent. Geen cent? Nee, nou, allemaal niks. En hoe lang heeft u gewerkt? Zo, ja, tot 2000. Ja. Hoeveel jaar? 84. 84 jaar heeft u gewerkt? Nee, 84 niet. Ik kom hier in de land 68. 68? Werken voor niks. Oh, ja. Oké. Ja. Maar u gaat nu stemmen? Ja, bedankt. En waar gaat u stemmen? Weet u het al? Partij voor Arbeid. Succes, sterkte. Tijd. Ja? Ja. En met trefje, mag ik vragen hoe je heet? Arie. Hallo Arie. Hi. Ik hoor net dat je gaat stemmen. Klopt. Je bent onderweg om te gaan stemmen. Ik ben op weg naar het stembureau. Gefeliciteerd. Dankjewel. Dat stellen we heel erg op prijs. Ja. En hoe heb je je voorbereid op dit? Stemwijzer heb ik gedaan. Veel podcasts geluisterd. Dat eigenlijk vooral. En geloof je het allemaal? Ja, dat zal altijd natuurlijk de praktijk moeten gaan uitwijzen. Hè? Ja. Maar ja, ik vind het toch mijn verantwoordelijkheid om wel te gaan stemmen. Ja, sowieso. Ja. Dat staat bij Maar elkaar. ja, geloof je het allemaal? Ja. De afgelopen jaren hebben we natuurlijk laten zien dat er veel wordt beloofd, maar niet per se wordt waargemaakt. Dus we gaan het meemaken. We gaan zien wat er gaat gebeuren. Dankjewel voor het korte interview. Ja, Zeg tegen mensen dat ze gaan stemmen. zeker, sowieso. Ja, Ja, dat was- tuurlijk. Dankjewel. Hey, jullie ook Sterkte, bedankt. hè? Oké dan. Hey. Het is een ambush. We willen u vragen, bent u al gaan stemmen? Nee. U bent nog niet gaan stemmen, u bent onderweg om te gaan stemmen. Ook niet. Ook nog niet? Nee. Oké, maar u Als ik bent... klaar ben met werken pas. Oh, u bent klaar met Ja. werk, oké. En weet u al op wie u gaat stemmen? Geen idee. Geen Zie idee. wel als ik er ben. Oké dan, dat was een potentiële stemmer. We zijn vandaag op de Westkruiskade in Rotterdam. Vandaag de 29 oktober, de dag dat er mag worden gestemd. Wij gaan u meenemen. En al die kleine wandelingen van die mensen in een gang naar de stembus. Gaat u mee? Cultuur TV, Dennis Ruts. U bent gaan stemmen, hoor ik. Ja, En hoe laat bent u gaan stemmen? 2 uurtjes geleden. 2 uur Hier aan de overkant. Hier aan de overkant. En wat heeft u gestemd? P van de A. P van de A. Ja. Oké. En u heeft P van de A gestemd? Ja. En waarom? Heb ik al jaren gedaan. Al jaren gedaan. U bent gewoon een trouwe aanhanger van Ja. de PvdA. Ja, En u hoopt natuurlijk wel dat... heb ik al bijna 50 jaar gedaan. En u hoopt dat wat gaat gebeuren? Allemaal zijn hetzelfde oude liedje, joh. Ja. Dus u bent gewoon een trouwe volger. Ja, En u doet gewoon ja. om de partij te steunen. Ja, net als Abu Talib, hè. Ah, oké. Ja, Abu Talib. Ja, burgemeester van Rotterdam. Ja, nee, ik weet die burgemeester burgemeester Abu Talib. Ja, van Rotterdam. Van Rotterdam, Ja, ja. die was ook toch van die partij. Ook van de partij. Ja, En u bent tevreden over meneer Abu Talib? hij is er niet meer, toch? Nee, hij is niet meer, maar was u tevreden over zijn beleid? natuurlijk, Ja? natuurlijk. Oké, en nou, dat is heel fijn om te horen. Ja. Goed. En hoe ziet uw dag er verder uit? U bent Rotterdammer, u woont hier. Ja, zo. Weet je hoe lang ik al in Rotterdam woon? Ga je niet zeggen. Hoe lang woont u hier al? 60 jaar. 60 jaar. Ja, Oh. En waar komt u vandaan? Rotterdam. U komt uit Rotterdam. U bent in Suriname. In Suriname. U bent in Suriname geboren. En Ja. bent u nog onlangs terug geweest in Ja, Suriname? natuurlijk. Oeh, en wanneer was het de laatste keer? Zo. Voor corona. Voor corona. Ja, na corona ben ik niet meer geweest. Oh, dat is wel inmiddels een kleine 5 jaar geleden. Ja. Ja. En
Hoe vond u het? Goed, goed. Ja, goed. Dat was in de periode. Wie was toen dan, wie regeerde er toen? Was het NDP of was het... Ik zou het niet weten hoor. Ik heb nooit gestemd in Suriname, dus ik ken die partij in Suriname want als niet. je hier stemt, dan kan je moeilijk in Suriname gaan stemmen. Of je moet heel slim zijn. Ja, maar daarvoor ook niet. Nee. Okay. Nou goed. Hey, wilt u nog mensen groeten? Ja, ik groet mijn dochters. U mag dat in de camera doen? Ja, ik groet mijn dochters. Allemaal dus. Ik wens jullie een beter leven en een gezondheid toe. Dankjewel. Ik wens u een hele fijne dag. Ja, ik jullie ook hè. Ja? Ja. En succes met de uitslag. Ja. Vindt u het spannend? Nou, valt wel mee. Valt wel mee? Ja, joh. Gaat wel winnen, hè? Ja. Welke partij gaat winnen? PvdA. Ik denk PvdA. Ja. Optimisme. Nee, helemaal niet. Hou ik van. Ik hou van optimisten. Ja. Dankjewel. Ja. Fijne dag. Prettige dag verder. Prettige dag verder. Ja. Ja, maar u gaat wel stemmen? Ik ga stemmen, ja. En hoe laat gaat u stemmen? Rond 3:30, 3 uur. 3 uur. Ja. En, u heeft het voorbereid en u weet wat u gaat stemmen? Ik weet wat ik ga stemmen, ja. En wat gaat u dan stemmen? Nou, heel gek, want ik heb geen enkele vertrouwen meer in die hele kabinet. Ja, voor de dieren ga ik. Ja, Partij voor de Dieren? Partij van de Dieren. Partij van de Dieren. Kan je beter die steunen? Ja. Hey, geloof mij maar, echt waar, hè. Ja, gewoon doe jou niks, hè. Ik ben kipvegetariër, hè? Ja, ik snap het. Ik begrijp het. Ja, toch? Ja? Ik ga voor de Dierenpartij. Je gaat Partij voor de Dieren stemmen? Ja, want dat hele beleid is niks meer, joh. Maar je hebt niet het welzijn van de dieren gaat je dus aan? Ja, tuurlijk. Oké, lichaam gaat je het hard? Ja, dat gaat maar. Oké, dat is heel goed. Heel goed. Ja, toch? Ja, toch? Maar, heel belangrijk. Iedereen zijn ding. Ja, iedereen zijn ding natuurlijk. Ja, toch? Hey, supergoed. Ja, dankjewel. Dankjewel, alsjeblieft. Ja, hey, en succes. Hier ook, hè? En succes met het verzamelen van de stemmen. Want klopt, dat moet ook gebeuren. Partij van de Dieren moet er wel zijn. Ja, dat vind ik ook wel. Dankjewel. Dankjewel. Is goed hier. Dankjewel. We willen u graag een paar vragen stellen. Je praat niet goed Nederlands. Nee. Maar u gaat wel stemmen, toch? Ja, ik stem. Ja? Ja. Heb u al gestemd? Ja. Heeft u al gestemd? Ja. Mag ik vragen wat u gestemd heeft? GroenLinks met PvdA. GroenLinks, PvdA. Ja. Is een optie? Is een optie? Ja. Oké. Gefeliciteerd, want we zijn heel blij dat mensen zijn gaan stemmen. Is goed. Mag ik u feliciteren met uw keuze? En dat u gestemd heeft. Dank u wel. Fijne dag. Goedemiddag mevrouw. U heeft al gestemd, hoor ik? Nee, ik stem niet meer. Dan ben ik te oud. U stemt niet meer? Nee. U bent te oud? Ja. U vindt uzelf te oud, want u bent niet oud. Oh, oké, dankjewel. Maar het heeft geen zin. Oh, u vindt dat het geen zin heeft? En waarom Nee. niet? Waarom heeft het geen zin? Ach, de ouderen worden altijd maar op een achterbankje gezet. Toch? En daarom gaat u niet stemmen, omdat de ouderen op een achterbankje worden gezet? Ja. Kijk, onze vragen worden niet Niet serieus genomen? Nee, daarom. En daarom gaat u niet meer stemmen? Nee. Maar hoe moet het dan? Ja, dat weet ik ook niet. We zien wel. Maar als u niet gaat stemmen, dan verandert er helemaal niks. Nou ja, maar ik vind het dus... onze stemmen worden niet direct gehoord. Maar als het verandert, dan ga ik wel stemmen. Maar als het verandert, dan moet er wel gestemd worden voordat het verandert. Nou, dat weet ik nog net niet. Voor mij hoeft het niet meer. Als u niet gaat stemmen, als mensen als u niet gaan stemmen, dan verandert er natuurlijk helemaal niets. Want dan wordt het helemaal niet gehoord. Als u uw stem uit, dan heeft u nog kans dat u gehoord wordt. Kijk, die kans is heel klein. Dat begrijp ik. Ja. Dat begrijp ik. Maar als u niks zegt, dan wordt u nooit gehoord. Misschien niet, misschien wel als ik het haal. Ja, ik denk dat u het wel haalt. Ik denk dat als u nu naar huis gaat, het stemformulier pakt en een keuze maakt, moet u eens kijken. Weet het nooit. Je weet het nooit. Nooit geschoten, altijd mis. Inderdaad, dat is een mooie... Dus ik hoop dat u nog van gedachten verandert. Kom ik nog wel van gedachten veranderen. Ik hoop het wel. Dat je het vriendelijk vraagt. Ik hoop dat u dat nog gaat doen. Ja, ik hoop het. Dankjewel. Ja. Fijne middag. Dankjewel. Vandaag woensdag de 29e en de dag waarop er gestemd mag worden. En heeft u al gestemd? Ik ga het zo meteen U doen. gaat het zo meteen doen. Dat is al gelijk 1 punt. Zo. Ja, En in Delft? Ja.
Want u komt uit Delft. Ik studeer daar nog. Oh, je studeert daar nog? Oké. Ja. Heel goed. Jonge mensen die gaan stemmen, 2 punten. Ja. Ja, dus extra bonus. Hè? Dus dat is, ja, we zijn heel blij dat mensen gaan stemmen. En jonge mensen helemaal. Want normaal, ja, oudere mensen gaan doorgaans vaker stemmen dan jongere mensen. Dus als er iemand tegenkomt die jong is, die gaat stemmen. Ja, nou, alle mensen om mij heen, alle studenten om mij heen, die stemmen allemaal. Die stemmen allemaal? Voor zover ik het weet. Oh, klinkt veelbelovend. In mijn kringen. Oké. En weet je al op wie je gaat stemmen? Ja. Oh. Nou, ik ben nog laatste twijfels misschien. Je zweeft nog. Je zweeft. Ik vind het erg lastig. Je vindt het, wat vind je er lastig aan? Omdat ik het bij alle partijen met sommige aspecten wel eens ben en met andere dan weer niet. En die balans is een beetje lastig. Dus ik moet nog voor mezelf bepalen waar mijn prioriteiten dan echt liggen. Oké, dus jij hebt nog tot 7 uur om dat wankel evenwicht. Ja, nog even mijn laatste research doen en dan hopen keuze maken. Dat het gaat gebeuren, wat ze zeggen. Ja, exact. Want geloof dat je weet dat? je nooit. Geloof je dat? Jawel, ja? Ik heb daar nog wel hoop in. Oké, nee, positief. Oh nee, ook positief. Ja. Extra punt. Je hebt wel 3 punten te pakken. Ja, ik hoop het in ieder geval. Ik hou de hoop. Oké, en mag ik u vragen, heeft u al gestemd? Ik heb een machtiging gegeven. U heeft een machtiging? Vandaan, dus, oké. Ik heb manlief thuis de machtiging gegeven. En die heeft voor u gestemd? Die het juiste vakje heeft gekleurd. Want het is een ander vakje. Dat hij zou stemmen? Ja. Interessant. Heel interessant, ja. Maar goed, het is zo. Het is zo en zo hoort het, hè? Want vind ik wel. Ik moet niet er maar klakkeloos achteraan lopen, toch? Geen eenheidsworst. Je moet wel eigen mening. Ja, precies. Ja. Het hoort ook. Dus hij zegt dat hij het gedaan heeft. Oké. Ja. Man lief bij deze? Ja, als het niet gebeurd is. Hè? Ja, morgen geen brood. Ja. Nee, het komt vast goed. Oké. Nou, u weet, en weet u al wat u gaat stemmen? Ja, Rob Jetten. Rob Jetten. Ja. Daar ga ik niet moeilijk over doen. Nee, dat is heel goed. Nee, ja, heel duidelijk. Ja, mensen allemaal zo geheimzinnig doen dat ze dat niet zeggen. Ja, gewoon Rob Jetten. Nee. Dat doet het niet goed ja, het gaat goed. Het gaat goed. Ja. Dus volgens mij is dat van mij het laatste zetje. Oké. Nou, heel goed. Ja. Nou, dan wens ik u heel veel succes en sterkte vanavond. Ja. En we gaan het zien, want daarna wordt het allemaal weer leuk op één hoop gegooid en gehusseld. En dan, ja. Spannend, ze zijn bijna een beetje gelijk, hè? Ja, precies. Dus dat vind ik op zich wel even leuk om naar te gaan kijken. Hebben jullie al gestemd? Ik heb al gestemd. Op wie? Ja. En op wie? Op wie? Ik heb op PvdA GroenLinks gestemd. Oké, ja. Ook goed. Want, ja, het was of PvdA GroenLinks of Jetten. Ja. Of Partij voor de Dieren of D66. Ja. Dus het was voor mij een soort... Ja, daar kwam bij mij de stemwijzer ook op uit, hoor. Dus een beetje die kant op. Maar dat zijn vragen dat ik ook denk... Ik denk ook... ik kan het heel goed volgen. Ja. En ik vind het fijn en leuk dat ze me daar naartoe leiden. Ja, precies. Maar met heel veel punten begrijp ik niet dat ik daaruit ben gekomen. Ja. Dus ik vertrouw het niet helemaal. Nee. Ja. Nou, laten we maar gewoon fingers crossed. Dat het weer met een bakje chips. Ja, bakje chips. Chocolade, pepernoten. Oké, dan dank je wel. Ja. Heel erg dank voor het hele fijne korte interview. Ja, gedaan. En sterkte. Ja, fijne dag. Nog fijne dag. Hè? Wij zijn van Cultura TV en wij zijn benieuwd of u al heeft gestemd. Ja. U heeft gestemd? Ja, natuurlijk. Natuurlijk, heel fijn. Mevrouw heeft gestemd. En vroeg? Was u... Nee, ik heb net gestemd. U bent met een weloverwogen stem? Weloverwogen. Gedegen onderzoek gedaan? Ja. Ingelezen? Ja. Partijprogramma's uitgeplozen? Ja, zo goed als. Heel veel debatten gevolgd. Oh, komt u even met je. En heel veel debatten gevolgd? Ja. En wat vond u van die debatten? Nou, het was wel een hele heis om het vol te houden, om er naar te luisteren. Droog? Nou, het gekrakeel heen en weer. Ja. Met elkaar afkatten. Ja, en alle verhaaltjes weer opnieuw herhalen, dat was niet zo leuk. Nee, maar die debatten zijn toch nooit leuk? Het kan interessant zijn, maar dan moet het was wel moeilijk vol te houden. Van niveau zijn, toch? Nee, niet altijd. Nee. En wat heeft u gestemd, als ik vragen mag? Mag u dat vragen? Ja, u mag het vragen. Ga ik het zeggen? Nee, ik heb links gestemd. Ja. Dat is toch... Ja. Ja, links. Ja.
Alsjeblieft, toch? ja. Ja. Nee, maar Laat ze winnen, hoop nee, maar ik. dat is toch... Of je het nou wel of niet zegt, dat maakt niet uit. Want GroenLinks PvdA. je bent... Ja. Ja, nou... Ja. Goede keuze, als ik zo denk. En wat denkt u? Ik weet het niet. Ja? Ik heb begrepen dat het vanmorgen nog allemaal op één lijn stond. Ja, het wordt heel spannend. Ja? Ik hoop er het allerbeste van. En wat hoopt u? Wat hoopt u? Nou, dat centrum links, want mevrouw Jezelgus noemt het steeds maar links en centrum rechts. Maar ze zou moeten zeggen centrum links, want alleen PvdA maakt geen heel links kabinet. Nee. Dus dat vind ik wel een correctie waard. En als, stel dat links wint. Ja. Waar hoopt u op dat de verandering zichtbaar gaat worden? Ja, op zoveel terreinen. Er is zo verschrikkelijk veel te doen. Klimaat, woningbouw, woningnood kan ik beter zeggen. Ja. Er zijn veel dingen waar iets aan moet gebeuren. Ja. En ik hoop dat ze stappen kunnen zetten door te verbinden. Want dat is het enige wat werkt. Door te verbinden. Ja. En vergeet niet dat er allerlei nieuwe wetten in de maak zijn met betrekking tot persvrijheid, social media, surveillance, apparatuur of bestanden die op je mobiel geplaatst kunnen worden. Ja. De digitale digitale wereld. Dat is ook iets waarvan ik benieuwd ben of dat echt doorgaat. Want ik weet het nog niet zo. Ja, er is nog te weinig aandacht voor. Dat is maar precies ik heb ook gestemd op iemand die juist daarop gaat zitten. Want dat is het ding. Het wordt zo ondergesneeuwd. Het wordt zo... En het is hartstikke belangrijk. Het is heel belangrijk. En gevaarlijk. En heel veel mensen realiseren zich dat niet. Nee. Maar ik hoop dus dat er mensen zijn die zich dat wel realiseren. Hoop ik ook, en die daarop gaan zitten en zeggen van, wat is hier aan de hand? Ja. Het gaat zomaar niet. Ja. En die dat in het licht trekken. Want het is een beetje in de duisternis zo in de marge. En dan is ineens een wet aangenomen en niemand weet door wie. Nee. Nou. We moeten transparant blijven, hè, om er maar eens even in de clichés te vervallen. Mag ik u heel hartelijk danken voor dit korte fijne gesprek. Graag gedaan. En succes. Dank je. Hey, en? Hoe is het? Hoe is die? It's all good, it's all good. How about yourself? Hey, en heb je al gestemd? No, I live in New York. You live in New York? So you don't vote? You're not... I don't vote. I live in New York for 37 years. So? I thought you live in Amsterdam. No, I live in New York. I've been gone a long time. So how are you? I'm good. What are you guys doing? Yeah, we're from Cultura TV. We're the Gotcha. Surinamese Of course. And it's today's election day. And we interview people on the street. I got you. We're very curious what they voted. We got a lot of Surinamese in New York as well, huh? Yes. So we have even have Suriname Day in New York. You have a Suriname Day? Yeah, in New York, yeah. So you should promote this video in New York so people can look hit me up, tag me, and I'll send it up. Okay, we will. All right. One love, brother. Zoals een lobby, hè? Zoals een lobby, hè? Oké dan. Check. Oké. Dus je gaat niet. Ik heb begrepen dat je niet gaat stemmen? Nou, weet je, ik heb een heleboel gestemd, maar ik zie wat gebeurt in Nederland. Ze proberen wel iets te doen, maar ze doen het niet. En met tram is gekomen. Ja? Oh, je tram is gekomen, maar ze proberen het wel, maar ze doen het niet. Ze praten. Oh, ze praten te veel. Praten maar je gaat dus wel stemmen? Nee. Je gaat niet stemmen? Nee, ik ga niet stemmen. Waarom niet? Nee. Probeer het. Nee, ik ga proberen. Ik ga wel zeggen proberen. Ik wil zeggen nee. Nee, maar dat is wat je zegt. Ze proberen het, maar het lukt niet. Dus ik zeg probeer het. Oké, hè? Ja, jongens, ja, en tof dat ik jullie even mag interviewen. Want ik hoor dat jullie zijn nog een beetje te jong om te gaan stemmen. Maar jullie hebben wel al politieke ideeën. Zeker. Ja? Want wat jij was... Waar zou jij op stemmen? D66. D66 en jij zou stemmen op? Ja, 21. En jij zou stemmen op? Op Denk. Op Denk. En jullie zijn nu nog jong. En dat is goed natuurlijk. Maar als jullie zo meteen ouder worden, is het natuurlijk te gek als jullie nog steeds vrienden blijven. Ja.
maar wel je eigen politieke ideeën hebben. Ja. En elkaar respecteren. Maar ik vind wel dat die politieke ideeën elkaar moeten respecteren. Precies. Dat... Ik mag wel op iets anders stemmen, maar ja, ik weet toevallig dat de PVV bijvoorbeeld heel rechts is. En ja, hij is niet 100% Nederlands, dus dan stem ik niet graag op PVV. Oké. Hey, dat is een mening. Dat is een hele goede mening. En jij, had je ook een mening? Nee, niet per se. Oh, niet per se. En had jij ook mening? Ik vind het wel, ik zou wel gewoon op denken, want dat is ook, die heeft wel een beetje rekening met de moslims en zo. Maar dan is PVV daar dan best wel in tegen. En dat vind ik dan niet echt goed. Dus daarom ga ik op denk later stemmen. Dus. Oké, heel goed. Goed overwogen. Wel overwogen gedachten. Goede keuzes. Mag ik jullie hartelijk danken. Oh, en zijn jullie al geabonneerd? Ja. Abonneren. Kulturu TV. Dankjewel. Hey, en zeggen, wil je nog de groeten doen aan je ouders, aan vrienden? Hallo mama. Hallo. Ik ga goede cijfers halen. Ja. Ik ga goede cijfers halen. Hij gaat goede cijfers halen. Ja. Waar zit je op school nu? Het Lyceum Rotterdam. Lyceum Rotterdam, hier zo bij het plein? Ja, met deze twee. Deze twee, dus jullie zijn vrienden op het lyceum? Ja, en we kennen elkaar al van het vorige school. Hoe lang is dat? 5 jaar. Al 5 jaar, oké. En wat zijn jullie toekomstplannen? Ja, gewoon elkaar blijven zien en werken. Ja. En wat voor werk zou je willen doen later? Ik zou wel willen ondernemen eigenlijk. Lijkt me wel leuk. En jullie? Ja, ik zou ook ondernemer worden, want ja, daar verdien je wel goed mee en ja, gewoon dat. Eigen baas. Ja, eigen baas. Je kan je eigen baas zijn. Eigen baas, vinden jullie belangrijk, eigen baas? Ja. En jij? Ja, ik zou vastgoed leuk vinden om te doen later. De vastgoed is jouw ding wel een beetje? Oké. Mijn vader die zit ook met vastgoed en het lijkt me wel leuk om ook te doen. Vandaar de ondernemingsdrift. Ja, en heel veel mensen in mijn familie doen ondernemen, dus vandaar. Ja, niemand die ik ken doet het, maar gewoon, ja, behalve zijn vader. Maar ja, als ondernemen niet lukt, dan zou ik wel architect worden, want daar ben ik wel geïnteresseerd in en ja, gewoon dat. Nou, jongens, hartelijk dank voor het fijne gesprek. Succes allemaal met jullie toekomstplannen. En tot de volgende keer. Ja, dat was het weer vandaag. Kulturu TV op de Westkruiskade op woensdag 29 oktober 2025. We zijn aan het einde gekomen. En als je nog geen abonnee bent, word dan nu lid. Like, subscribe en join the club. Volg Kulturu TV online of op social media. Insta, TikTok, YouTube, Facebook. En als u een verhaal heeft dat u wilt delen met Kulturu TV, dan kunt u ons natuurlijk gewoon altijd een e-mail sturen. En als u dat te omslachtig vindt, kunt u natuurlijk ook altijd gewoon even bellen. Het nummer ziet u hieronder in beeld. Wij van Kulturu TV komen graag bij u langs voor een prettig gesprek. Fijne dag. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Mr. Pebble Banger.
Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, think quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move.